Daryl. Connecting the past, the future, and the now. You're passing on, makes me pass on to a higher level. Even though it's only now that we forgive each other, I avow. As from now on, life will simply even more arouse me. Die man had dus 30 jaar lang die stikken in zijn garage. Als je een beetje oppert, die man was niet geweten, want anders was hem dood. Maar als je een beetje oppert en je weet, hoe dat de gewoonte van die spin is. En, ja. En het blijft iets uit de buurt, voor de rest gebeurt er niks. Hè? Dus maar je moet ze niet zitten, moet ik zeggen, uitdagen en zo. En natuurlijk, wat wel gevaarlijk is, je moet elke morgen uw schoenen en uw sokken controleren. Dus jij staat op 's morgens, die spin bedoelt hem, die kan ook niks bedoelen, dat is een dier. Maar die kruipen, die kruipen in dingen, onlangs, 10 jaar geleden. Een vrouw in Australië doet daar dingen aan en dus dat ene. En op het moment dat zij dus met die, en die zal dat wel met blote voeten gedaan hebben, omdat het is een heet land, die moet geen kou te rijden. Dus dat zij met die blote voeten, waar is dat eigenlijk? Over die dingen bijt die natuurlijk, hè, die zit daarin. Hè. En wel, die heeft daar een paar dagen redelijk meegemaakt. Het was zo verschrikkelijk dat ze die ineens, kan die eerste minuut niet wat daar gebeurde. En die hebben ze dan over de bollen naar het feest bij zijn kliniek gevoerd. En die heeft al, ik denk dat die 2 weken mensen zijn kliniek geweest.